Ik krijg nu straks mix en dan zet ik eerst een aantal vast, omdat ze net zo goed maar elkaar opzetten kunnen. Want ja, ik heb er gewoon bijletten. De lampjes van dit hier heb ik dan bij de orden letten. Dus zet ik nou even vast. Ze kunnen heel wat bazig wezen. Ongeveer 30 jaar geleden ben ik echt mijn stamboek begonnen. Echt mijn wietigheid te vallen. En dat is nu nog steeds. Het is gewoon hartstikke mooi werk. Dit is nou de oudste, die is al nog hier. Wat een krekpisje. Hier? Margje. Lekker. Dit is de mem van Patrick. Nou, Patrick die is nu ongeveer een jaar oud. En die had zo'n geiten had er dekt. Dus hij werd heid. Hoop ik. Ja, hij kon het zo. Hij wist wat het moest. Nou, toen ben je nog ongeveer 2 jaar vliegen bij wie kwam te wijnen. En toen heb ik wel afgepraat dat de geit moest ik mee om hierin te wijnen. Want dan was ik gewoon het net terug eigenlijk. Want dat is toch wel mijn hele passie. Maar had je nou kiezen moesten tussen de vrouw of de geiten? Dan ja, dan wordt het volgens mij toch wel geiten. Ik heb er niks schelen wat u zegt, hè? Crisis. Nou ja, vooruit dan maar niet. Ik ben eraan gewend. Ik weet wat hij zegt. Beter een goede tweede dan een slechte eerste. Zo is het. Nee.